zal iets moeten gebeuren. Alles allemaal is leeg. op. Het is allemaal leeg. Wat doen we daaraan? Ja, we moeten toch wat eten, we moeten wat drinken. Ja goed, drinken kan misschien wel gaan, maar het is oogsttijd. En als de maaiers bezig zijn, dan blijven er aren liggen. En die zijn voor de arme mensen. Zou jij willen gaan kijken en daar wat van op proberen te rapen, zodat wij ook straks weer wat te eten hebben? Ja, ik ga. Ja, heel veel succes. Ik hoop dat je dat meebrengt. Wie is dat? Dat is Rut, de Moabitische. Die is met Naomi meegekomen. Je mag zo vaak komen op het veld als je wil. En je mag zoveel koren meenemen als je wil. Je mag ook drinken bij de maaiers van ons. Oh, yes! Wat Een hele zak vol. Oh, daar kunnen we fijn brood gaan maken. Waar had je het gevonden? Waar was je geweest? Bij Boas op het veld. Oh, bij Boas. Wat fijn, dat is nog familie. Dan mag je misschien nog wel een keer terugkomen ook. Denk het wel. Oh, geweldig. Dan kunnen we voorlopig weer even vooruit. En daarom zijn we hier samen om jullie te trouwen. Neem je Boas, Rut als je vrouw. Ja. En jij Rut, neem je Boas als man. Ja. Wat ben ik blij en gelukkig dat alles toch nog goed gekomen is na alle ellende. Ik heb een kleinkind gekregen. Dank jullie wel. Obed, je gaat een grote toekomst tegemoet.